Lisse, een beetje misschien een raar gevoel, maar je moet je vandaag veilig spelen. Ja, dat kan. Als we vandaag winnen, dan zijn wij veilig en 32 punten. En dan kunnen we nog één of twee plekjes klimmen. En dan is het seizoen wat dat betreft qua prestaties, dan hebben we niks meer om voor te spelen. Ja, je hebt vorige week natuurlijk best wel een nederlaag geleden waar je eigenlijk niet veel mee kon. Wat verwacht je van je ploeg vandaag? Nou, kijk, vorige week vond ik het een martelgang, vond ik het verschrikkelijk. Maandag ook over gesproken en ook die jongens gewoon laten praten. Want tegen Spakenburg is het niet zo moeilijk om je daarvoor op te laden. Maar als je zo weinig brengt dan in balbezit ook om echt vrij te komen en om terug te sprinten en om druk te zetten. Om dat alles echt in sprint te doen, dat was er gewoon niet. En dat was echt zo'n wedstrijdje, we spelen nergens meer om. Dus... Kijk, en uitslagen waren niet gunstig, onder ons allemaal. Dus nu hebben we weer een wedstrijd waar het om gaat. En dat beseffen de jongens ook wel, dus dat is ergens wel mooi. Want dan geven ze weer echt gas. Dat is wel leuker en mooier dan nergens voorspelen. Heb je nog een aantal aanpassingen moeten doen in je opstelling? Ja, zeker. Achterin Patrick op goal en achterin blijft Tony rechtsback centraal met Jeff en met Dennis en Jim. Jim is weer fit op linksback, Ashraf ervoor. Daarvoor gaan spelen Mike en Oktay. Twee spitsen met Brian en met Lukili. En een beetje vals op 9 of op 10 eigenlijk Hanahagari. Dus we gaan druk zetten met drie spitsen. Dat hebben we tegen Spakenburg ook gedaan. Dat deden we heel goed. En hebben we koppeltjes op middenveld, dus 3-om-3. Dus ik denk dat wel zo duidelijk is. En ik ben ook van mening dat Ashraf, Mike en Oktay dat prima kunnen. Dan moeten we vandaag resultaat boeken. We blijven wel gewoon een soort van spelletje spelen wat we al weken doen natuurlijk. Ja, want kijk, als ik denk dat het iets anders beter kan, dan hadden we dat gedaan. Ja, misschien denk je dat wel na vorige week. Ja, maar dat had niet zozeer met het systeem te maken, denk ik. Dat heeft ook te maken met instelling. En ik heb ook al gezegd, ik snap heus wel dat zo'n wedstrijd vorige week, dan heb je niet de adrenaline kick van een kampioenswedstrijd. Dat begrijp ik ook wel. Alleen je moet ergens wel de adrenaline weghalen. En dat komt ook uit jezelf. En dat vond ik gewoon te matig bij iedereen vorige week. En dan krijg je zo'n wedstrijd. En dan zie je dus, wanneer we dat dus niet op kunnen brengen, dat we gewoon niet goed genoeg zijn voor Corsacco Boys. Want die hebben gewoon een prima ploeg. In hoeverre heeft het veld nog iets te maken met vandaag? Want het ziet er niet al te best uit. Nee, maar dat sprak Tony maandag ook wel goed uit. Kijk, we kunnen de hele week gaan zeiken over het veld. Maar goed, ja, dat is toch zo. We kunnen niet vragen of ze nu nog even een kunstgrasveld er neerleggen. Het is zoals het is en daar moet je mee omgaan. Dus daar is ook geen excuus achteraf. Zou het op wat voor manier misgaan? Het is gewoon een grasmat. En laat we ook zijn, het is natuurgras. Het is ook wel eens een keer leuk om daar weer op te spelen. Capella uit was ook op een normaal veld. En dat was ook niet altijd best. Maar wonen we ook 0-2. Dus wat dat betreft, dat mag geen excuus zijn. Zijn de voortekenen goed? Succes. Come on.
1-1 hier. En... Wat schieten we op met deze 1-1? Zijn we veilig? Ja, dat denk ik wel. Na 1-0 achter. Met rust. En dan kan het op een gegeven moment, tweede helft heb je wel eens een moment van ja, als we nou maar gewoon ons kopje erbij houden. En wanneer het voetballen niet mooi kan, dan maar wat meer opportunistisch. Nou, hebben we gedaan. En ik vind dat we tweede helft een absolute verdienpunt hier weg hebben gehaald. En dan zit je op het laatst nog te hinken van ga je voor de 1-2. Waarbij je de 2-1 ook om je oren kan krijgen. Ja, en dan moet je dat niet doen. Eigenlijk. Dat klinkt heel gek eigenlijk, want je moet altijd willen winnen. Alleen je zit in een situatie, we staan 5 punten voor op hun. Dus ja, zij moeten inhalen, snap je? En dat blijft nou 5 punten. Dus ja, weet je, dan, en ik snap heel goed hoe jongens ook denken, want het was een beetje sommigen wel, sommigen niet. En dat is logisch. Maar we hebben de beste kansen gehad, tweede helft. We zijn continu wel aan het aanvallen geweest ook, vind ik. Ook na de 1-1 nog. En niet als een doldwazen, maar wel continu dreigend. En ook de kansen hebben gehad na de 1-1. Dus ik vind wel dat het een terecht gelijkspel is geweest. En jammer dat het niet 3 zijn, maar het is goed zo. Na een 1-0, hè, want de eerste helft vond ik ons goed beginnen. De eerste 10 minuten vond ik ons echt goed. Ja, met die kans van Mike op de paal natuurlijk. Dat was natuurlijk echt een... Dat was ook een mooie aanval. En als je hem dan gelijk die trekker over kan halen, dan merk je dat bij hun ook. Op het moment dat het 1-1 valt, was bij hun ook klaar. Over en sluiten. Ja, toen waren ze meer kwijt. Ja. En als we dat dan in het begin hadden kunnen doen. En Mike schiet niet met zin op een paal. Maar als je dan een 0-1 kan maken, ja, dan kan je ze echt knakken. Dus nu kwamen we uit een corner weer afgeslagen. We dekken op een gegeven moment wel goed met de corner. We werken hem weg. En dan staan we net niet... Dan reageren we net te laat op het moment als je op een 16 meter komt. En dan wordt hij weer ingebracht en dan valt hij wel goed. Ja, dus kloten is dat gewoon. En toen waren we het ook even kwijt. Of toen waren we echt matig aan de bal en alles stuiterde van de voet af. En kijk, onze middenvelders kwamen wel veel vrij en Hanna ook. Alleen ik zei in de rust ook, op het moment dat jij ziet dat je vrij komt en vrij bent... En je weet dat je hem krijgt, je moet opengedraaid staan. Want dat scheelt je 1 of 2 aannames. Dat scheelt 2 seconden bijvoorbeeld in je aanname om vooruit te voetballen. En als je altijd dan met de rug naar de goal toe staat, dan moet je draaien. Dat scheelt dus die 1 of 2 seconden en dan kom je in duel. En dat zijn net even die dingetjes wat aan... En het is al moeilijk met zo'n veld, dat snap ik ook. Alleen ja, dus uiteindelijk zijn we tweede helft iets opportunistischer gaan voetballen. Ik vond dat prima ging. Ja, je zei al, we waren het een beetje kwijt toen ik na die goal. En dan wist je ook Lukili voor rust. Wil hij daarmee een signaal afgeven? Nee, maar ja, Lukili had geel. Daar moet je voor oppassen. En hij maakt op een gegeven moment nog een overtreding aan de zijlijn. Ja, en stel dat hij dan zijn tweede gele pakt. En dan zegt iedereen van, waarom heb je hem niet gewisseld? En nou heb ik hem gewisseld. Niet om jou, maar dat, zo werkt dat gewoon. Ik vond dat ik dit moest doen omdat ik... Niet met 10 man wil eindigen. En die kans die bestond wel. Nou ja, goed, en dat wou ik niet weer. Dus ik vond dat Michael, die paar minuutjes voor rust, vond ik het een beetje zoekende. Maar dat waren ook maar 6-7 minuten. Maar de tweede helft deed hij het goed, vond ik. Dus ik heb ook tegen hem gezegd, ik zei, laat maar zien dat ik niet gelijk had voor de wedstrijd. Jammer dat hij de winnende niet maakte. Dan had hij het helemaal kunnen bewijzen. Maar hij viel goed in, gelukkig. Ja, staat hij volgende week alweer baas, want dan hebben we weer 3 geschorsten. Dus je moet weer een beetje puzzelen. Ja, maar ik kan beter een puzzelwinkel gaan beginnen. Want dus elke week is het raak. Ja, je hebt geen aandelen nog in Ravensburger of zo? Nee, nog niet. Misschien moet ik daar maar eens aan beginnen. Maar weet je, ja, dat is eenmaal de situatie. Maar dat is al maanden zo. Hè, dus. Ja, dat is het jaar waar we weer zitten. Weet je wat het is? Volgende week spelen we gewoon weer 11. We gaan niet met 10 starten of met 9. Alleen, het is puzzelen. Maar goed, laat het maar eens een keer een leuke, goede puzzel zijn. En GVV verrassen thuis. Ja, en dan nog 2 wedstrijden en dan zijn we klaar. En dan op naar volgend seizoen. En dan eerst vakantie met z'n allen. En iedereen tot rust. En dan op naar volgend jaar. Maar eerst nog een goede thuiswedstrijd neerzetten. En dan ook voor de mensen allemaal, dat is wel belangrijk. Goed afsluiten. Ja, dankjewel.